Danny van Looy, je bent helemaal strak in het pak vandaag. Ja, we gaan vandaag een nieuwe single presenteren hier op het plein in Harderwijk. Dus we hebben er zin in. Ik ben echt een Brabander, ik kom uit Roosendaal. En hoe heb je er nou voor gezorgd dat al jouw fans er vandaag bij kunnen zijn? Beetje moeilijk, want het is natuurlijk ver weg. Maar we hebben voor een bus geregeld om te zorgen dat ze hier komen om naar mijn nieuwe singlepresentatie te komen. Dat is leuk. Mijn nieuwe single is de Apres-ski-dans. Er is een heel leuk dansje zit erbij, die mensen heel makkelijk na kunnen dansen. Dus, en het nummer heet ook de Apres-ski-dans. Ja, het dansje is, het is zakken door je knieën, schudden met je heupen en dan zwaaien met je armen. Dus ja, heel makkelijk. Dus jij bent echt klaar voor de sneeuw? Ik ben heel klaar voor de sneeuw, ja. Ik heb er heel veel zin in ook. Ik ben de laatste week januari ben ik in de Kaproen en daarna ben ik 10 tot 17 maart in Westendorf te zien. Dus dan ga je de apres-ski-dans veel ten gehore brengen? Ja, daar gaan we vanaf vandaag gaan we mee beginnen en dan gaan we de komende 3 maanden vol in promoten. Komt er nog een clipje bij de apres-ski-dans? In januari gaan we naar Westendorf om een clip op te nemen. En die zal dan half januari gelanceerd worden. Het wordt een heel winstclip, ja. Met mooie dames omheen erbij. Dus die heb ik vandaag ook hierbij. 8 dames, dansdames. Dus ja, dat wordt wel leuk. Ik kleed het wel aan. Voor de mensen die nou meer van jou willen weten, waar kunnen ze dan terecht? Op www.dannyvanloon.nl